Ja, goedemiddag lieve vrienden. Het is alweer 12:30 geweest. Ja, de klok ben ik vergeten al. Ik heb belangrijk. Laat die ze mond maar even houden vandaag. Kom morgen wel weer. Het is jullie, ik wens jullie eerst welkom bij weer een nieuwe vlog. Maar ja, ik ben zo ziek als een hond. Zoals jullie wel kunnen zien. En we leven vandaag op vrijdag 1 februari. En het is 12:36. Of Astrid komt, ik weet het niet. Het zal. Echt. Ik weet het niet. Ze heeft het niet afgemeld. En ik heb wel gezegd dat ik ziek ben. Dus ja. De ene komt dan wel en de andere komt niet. Nou ja, ze het niet af laten weten van ik kom niet. Dus ik heb het kopje al wel klaargezet. Die staat hier. Daar drinkt ze altijd uit. Dat is haar kopje. En Frodo die is hartstikke lief. Die is geweldig lief. Die ligt zo lief op de bank. Hè. Ja, het is zo'n hoopdopie. Hé man, ja. Oh god, die is zo lief, even vrouwtje. Die is zo lief, hè. Kereltje. Nou, een Eeuwin. Hé? Ja, die heeft het best gegeten. Hé? Oh ja, ik heb de deur nog dicht. Hij kan al zit achter de deur, tenminste, hij zal wel boven wezen. Maar die had ook even een bakje met vlees gehad. Een schoteltje, dus die zal ik gelijk pakken. Die is leeg. Oh, leg wel andere bakjes op de grond, dat vinden ze wel. Wie dan ook. Oh, mijn neus. Boah. Zo, kraan even open. Dan doe ik de deur even weer een stuk dicht. Even de blok ertussen. Zo, Gandalf hier. Gandalf. Gandalf hier. Gandalf. Kom je niet? Ik sta wel echt te slapen op bed of zo, ik weet niet. Nee, ik weet echt niet. Oh. Ik lig vaker te slapen, dan hoort hij mij gewoon niet hoor. Roep ik hem toch een onzweeg, maar. Kom al maar. Nou ja, laat me lekker liggen. Het is hier in ieder geval grijs en grauw en er is niks aan. Ik ben al wel buiten geweest om Frodo's wc op te ruimen en toen vond ik het koud. Ja, maar ja, wie ben ik? Ik ben ook ziek, dus dat wil je. En ja, buiten. Je merkt wel dat het koud is, want iedereen, als ze al voorbij loopt, is het helemaal verklumpt en diep in de jas weggezonken. Dus ja, maar ja, daarom zeg ik al wie ben ik. Maar ik ga nog een bakje koffie maken, want ik heb dorst. En ik zou zeggen, geniet van jullie dag, wat hij ook jullie brengen mag. Ja, dat weet men nooit. Hè? Een ongeluk zit in een klein hoekje en blijf altijd lachen. Ja, probeer ik ook te doen, ondanks dat ik snot verkouden ben. We gaan gewoon door. Ja hoor. Nou, lieve vrienden. Doei doei. Tot later. Een goedenavond, lieve vrienden. Ja, ik zeg zo vast goedenavond, want het is al 18 uur. Dus het is 6 uur in de avond op vrijdag. We hebben lekker zitten te eten. Ik had de hutspot. Dus lekker, lekker, lekker. Astrid is nou net weg. Maar ik kreeg een verwacht telefoontje en die vroeg, ben je thuis? Ja, ik ben thuis. En waarom ze dat vroeg, weet ik niet, want ze wist dat ik ook ziek ben. Maar in ieder geval, dat was Rebecca. Mijn huishoudelijke zorg die ik normaal altijd heb. Die ook zwanger was, dat ze in de ziektewet kwam. Nou ja, kindje is doodgeboren, veel te vroeg, veel te. 19 weken geloof ik dat was, 19.6. Ja, dat is veel te vroeg. Het had alles al, het is gewoon geboren op een normale manier. Ze had weeën en alles, dus ja, hoe erg wil je het hebben? En dan is het een uur voor de bevalling, voelden ze het nog bewegen. En met de bevalling, ja, weg natuurlijk, logisch, want het had geen vruchtwater meer. De vruchtwater was helaas gebroken. En ja, daar kan je helemaal niks aan doen. En
Ze hebben het mooi begraven, ze hebben het een mooi plekje gegeven onder een boom op het kinderbegraafplaats hier in Helder. Dus ja, dat is hartstikke mooi. Ook een mooie naam, maar dat weet ik niet meer. En dat hoeft ook niet. En ze komt de 26e weer werken en alleen het baar bij mij. Ze mag nog geen andere cliënten weer terugnemen. Nee, het is op therapeutische basis. En ik vind het fijn dat ze weer bij me komt. En ja, ze was nou gewoon op visite, dus had niks met werk te maken. En ja, we hebben over alles en nog wat gesproken. Ik dacht, ja, jullie kennen Astrid, hè? Kwak, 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 kwak. Ik kwam er bijna niet tussendoor. Nou ja, oké, laat maar. Mijn tijd komt nog, want ze werkt toch op dagen dat Astrid er niet is. Dus dan praat ik wel weer. En Ewen die zit hier even te eten. Lief, hè? En dat was nog maar een beetje. Ze krijgt straks, was ik dat schoteltje even af. En dan krijgt ze weer nieuw. Maar dit was wel een hele bul wat erop zat. En dan heeft ze toch nou in drie keren zit ze daarvan te smullen. Aan het begin van de middag had ik het erop gedaan. Lekker meisje. Ja. Nou, loopt ze er alweer bij weg. Dus jullie zien dat wel. Dat duurt nooit lang. Nee. Maar oké, ze krijgt toch wat naar binnen. En ze eet wel, ze vraagt wel wanneer ze zin in wat heeft. En ze begint, tenminste Astrid die zei, ik zie het wel dat ze wat weer voller is geworden. En daar ben ik blij om, dat een ander het ziet. Ik zie dat zelf niet, omdat ik haar dagelijks zie. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, ik kom vanavond nog wel even terug. Want zo vaak heb ik nou niet gevlogd, omdat Astrid kwam. Ik doe het vandaag nog met die lamp. Morgen zal ik er andere batterijen erin doen, want hallo, lekker leeg. Ik kan hem beter uitlaten dan aandoen. En ik zie jullie straks nog wel even. Ik zou zeggen, tot straks. Een hele goede middag, lieve vrienden. Het is vandaag zaterdag de 2 februari en we leven in 2019 en het is 11 minuten over 1. Ja, en ja, zoals jullie zien en merken, ik ben nog steeds ziek en lodderig. Ja, niks aan. Maar ik wens jullie wel weer welkom bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Ik heb gisteravond niet meer gevlogd, ik had het niet meer, nee, ik denk bekijk het maar, komt wel weer. Nou, Frodo die legt lekker op de bank. En ik ben met koffie bezig. Zometeen krijg ik ook een plakje worst van mij, want ik ga even nog een broodje klaarmaken. Ewen die krijgt natuurlijk bijvoeding, dus dat gaat ook gebeuren. En het ziet er grauw en koud en keel eruit buiten. Gandalf, die is ook binnen, hè, man? Ja, nou? Ja! Ja? Of niet dan? Hé? Kereltje. Maar oké, dat water kookt bijna. Ik heb een koffie in mijn kopje, dus dat gaat wel even makkelijk om dan in te schenken. En dat doen we dan ook bij deze. En dan ga ik zo een broodje klaarmaken. En dan kan ik dat ook nuttigen. En ja, ik heb een zootje afwas achter me staan. Althans. Ja, en er komt dus nog meer bij, want deze pan, er zit nog een klikje in van gisteren. Dat eet ik vandaag op. En dat doe ik zo even in een bakje. Ik had peenuien over heroin. In het vocht nog. En wat gaan we doen? Ik ga er soep van maken. Ja, kippengroentesoep. Kan dat makkelijk bij, toch? Vocht behouden. Doe ik een blokje kippenbouillon en een blokje groentebouillon erbij in. Dat is een soeppan in de koekenpan natuurlijk, dat daar hier ook staat. Ik moet het hier ook schoonmaken, want het ziet er niet uit. Dus ik heb heel wat te doen. Maar in ieder geval, ik ga nou gewoon lekker... Hey, Gandalfie. Hi, man.
Maar ik ga in ieder geval eventjes bezig. En ik zie jullie straks wel weer. Doei doei! Ja, lieve vrienden, daar ben ik weer. De afwas moet dus nog gedaan worden, maar ik ben net klaar met de soep. Ik zal het jullie even laten zien als het allemaal wil. Ja, ja, voilà. En het ruikt lekker. Oh, heerlijk. En dan is het de boel even opruimen straks. En de vaatwasser leeghalen en daar weer mee vullen. Maar ik heb een bakje koffie gemaakt. En om voor te proeven een bakje soep. Lekker, dus daar ga ik voor genieten. Het is zeker dan nog kokend heet. Dus laat maar even afkoelen. Dus in die tussentijd kan ik de vaatwasser even verder leeghalen. Er zit nog het een en het ander in. Zoals jullie zien. Nou, dan ga ik eruit halen en opruimen. En dan kan de vuile vaat erin. Dus nou staat er een lichtblauwe citroënnetje. Voor mijn keuken. Dus vol bedrijvigheid. En verderop wordt verhuisd. Komt een wasmachine uit de vrachtwagen. Dus ja, ik heb genoeg te zien hier al uit mijn raampje vandaan. En er wordt nou uitgestapt door een mevrouw. Echt lichtblauw. Nou ja, oké, lieve vrienden. Geniet verder van jullie dag. Het is hier druiler, vies, smerig, rot, nat weer. Ja. En ja, ik hoef er niet uit. Nee, ben ik ook te meer voor. Ik scharrel wat in mijn huisje rond en ik ben ook aan het renderen, dus dat komt allemaal goed. Ik zeg tot straks.